De Heer zij met u en met uw geest. Wij lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd, toen Jezus weer met de boot overgestoken was, stroomde veel volk bij hem samen. Terwijl hij zich aan de oever van het meer bevond, kwam er een zekere Jaïrus, de overste van de synagoge. Toen hij hem zag, viel hij hem te voet en smeekte hem met aandrang: mijn dochtertje kan elk ogenblik sterven. Kom toch haar de handen opleggen, opdat ze mag genezen en leven. Jezus ging met hem mee. Een dichte menigte vergezelde hem en drong van alle kanten op. Er was een vrouw die al 12 jaar aan bloedvloeiing leed. Ze had veel te verduren gehad van een hele reeks dokters en haar hele vermogen uitgegeven, maar zonder er baat bij te vinden. Integendeel, het was nog erger met haar geworden. Omdat zij over Jezus gehoord had, drong ze zich bij de menigte naar voren en raakte zijn mantel aan. Want ze zei bij zichzelf: als ik slechts zijn kleren kan aanraken, zal ik genezen zijn. Terstond hield de bloedvloeiing op en werd ze aan haar lichaam gewaar dat ze van haar kwaal was genezen. Op hetzelfde ogenblik was Jezus zich bewust dat er een kracht van hem was uitgegaan. Hij keerde zich te midden van de menigte om en vroeg: wie heeft mijn kleren aangeraakt? De leerlingen zeiden tot hem: ziet ge ziet dat de menigte van alle kanten opdringt en gij vraagt: wie heeft mij aangeraakt? Maar hij liet zijn blik rondgaan om te zien wie dat gedaan had. Wetend wat er met haar gebeurd was, kwam de vrouw zich angstig en bevend voor hem neerwerpen en bekende hem de hele waarheid. Toen sprak hij tot haar: dochter, uw geloof heeft u genezen. Ga in vrede en wees van uw kwaal verlost. Hij was nog niet uitgesproken of men kwam uit het huis van de overste van de synagoge met de boodschap: uw dochter is gestorven. Waartoe zoudt ge de meester nog langer lastig vallen? Jezus ving op wat er bericht werd en zei tot de overste van de synagoge: wees niet bang, maar blijf geloven. Hij liet niemand met zich meegaan, behalve Petrus, Jacobus en Johannes, de broer van Jacobus. Toen zij aan het huis van de overste kwamen, zag hij het rouwmisbaar van mensen die luid weenden en weeklaagden. Hij ging naar binnen en zei tot hen: waarom dit misbaar en geween? Het kind is niet gestorven, maar slaapt. Doch zij lachten hem uit. Maar hij stuurde ze allemaal naar buiten en ging met zijn metgezellen en de vader en moeder van het kind het vertrek binnen waar het kind lag. Hij pakte de hand van het kind en zei tot haar: Talitha cumi, wat vertaald betekent: meisje, sta op. Onmiddellijk stond het meisje op en liep rond, want het was 12 jaar. Ze stonden stom van verbazing en hij legde hun nadrukkelijk op dat niemand het te weten mocht komen en voegde eraan toe dat men haar te eten moest geven. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. 2 prachtige verhalen van mensen die Jezus ontmoeten daar in zijn tijd. Het mooie is, hij laat zich nu ook vinden. We hoeven hem maar te zoeken op de plaats waar hij zich ophoudt. En die Paulus aan de Korintiërs, die heeft weer een prachtig preekje, heeft hij weer klaar. Broeders en zusters, schrijft hij, gij munt reeds in vele opzichten uit, in geloof, welsprekendheid, wetenschap, in ijver op alle gebied, in uw liefde voor ons, laat dan ook dit liefdewerk uitmuntend slagen. Want de liefdedaad van onze Heer Jezus Christus
hoef ik u niet in herinnering te brengen hoe hij om uwentwil arm is geworden, terwijl hij rijk was, opdat gij rijk zoudt worden door zijn armoede. Het is niet de bedoeling dat gij door anderen te ondersteunen uzelf in verlegenheid brengt. Er moet een zeker evenwicht tot stand komen. Zo ontstaat het evenwicht waarvan de schrift spreekt. Die veel had verzameld, had niet te veel. En hij die te weinig had verzameld, kwam toch niets tekort. En dat, goede vrienden, dat zoeken wij dus in onze maatschappij. Dat evenwicht, die balans. En daarom horen we John Henry Newman, een prachtige tekstje. Het is maar kort hoor, het zijn maar een stuk of 5 zinnen. Heer, bij u ben ik veilig. Wanneer u mij vasthoudt, heb ik niets te vrezen. Ik weet weinig van de toekomst, maar ik vertrouw op u. Geef me wat goed voor me is. Neem me af wat mij kan schaden. Als zorgen en leed zich aandienen, help mij dan ze te dragen. Laat mij u kennen, in u geloven en u dienen. En Augustus, die schrijft ook nog iets heel moois, wat ik u zeker niet wil onthouden. Wat sta je daar op jezelf, terwijl jij je amper staande weet te houden? Vraagteken. Steun toch op hem met een hoofdletter. Wees maar niet bang. Hij doet heus geen stap opzij om je te laten vallen. Nee, steun gerust op hem met een hoofdletter, want hij vangt je op en zal je genezen. Ik wens u een hele fijne zondag. Ik bid voor u om kracht, geduld, wijsheid en gezondheid. En God blijft tot de volgende keer.